Wat gaat die van ons zo meteen zingen? Alleen, weet jij dat? Ja, vraag eens even, die meneer moet het vast weten hier. Ja, wat zullen we gaan zingen? We hebben het toch ook een beetje over de december en ook Sinterklaas. Ja. Dat gaan we op de laatste zingen, want de Sinterklaas, ja, hoeveel pieten had hij bij zich? 4 geloof ik, hè? 3 pieten. Maar wij hebben het niet, dat gaat over 100.000 pieten. 100.000. Ja. En jullie gaan over iedere piet iets zingen. Nou, we pakken een paar pieten naar uit. Oké, gelukkig. Ja. Dat doen we het laatste. Hè. Dan we gaan beginnen met een liedje over een zigeuner. Wat ook een beetje de tijd van dit jaar ziek. Er zijn nog een heleboel mensen ziek. En misschien in het koor ook kinderen die ziek zijn. Dus gaan we ook over zingen. Over een zigeuner die ziek is. En we gaan zingen over kinderen die op woensdagmiddag lekker bij elkaar een groepje maken en die gaan dan popmuziek zingen. Wauw, echt popmuziek. Nou, volgens mij moet dat helemaal gelukken. De jury zit alweer klaar. Die zeiden net al dat ze al hele goede koor hebben gehoord. Dus het moet helemaal lukken. Die van ons, heel veel succes. Ja, heel veel succes.
Wauw, dat was vet. Dat vond ik wel mooi hoor. Heel goed gedaan. Wat een verrassing, hè? En ik wou nog zeggen dat ik jullie kleding ook zo leuk vind. Dat staat heel groot op, die van ons. Dus eigenlijk had je het helemaal niet hoeven vragen, Patrick. Ja, maar het was zo'n blik. Ik kon het door al die spots niet lezen, maar nou zie ik het. Die van ons, ja. Goed, wij gaan nu ondertussen door naar het volgende koor. Dus jullie mogen aan die kant de trap aflopen. Heel goed gedaan. Goed, het volgende koor wat gaat opkomen is Vivatio. Ze lopen al op achter mij. En Vivatio gaat 2 liedjes zingen volgens mij. Klopt dat? 2 liedjes? 3 liedjes zelfs. Welke liedjes gaan jullie zingen? Oh jezus, jullie gaan toch veel bewoordingen. Toen spelen wij niet verzekeren op aarde en vandaag. Wauw, nou dat klinkt goed. Ik lijkt me En we spannend. hebben 2 liedjes opstaan, dus ze mogen kiezen. Oh, het is een hele medley, man. Jullie hebben allemaal zo'n leuke mooie kleurtjes aan. Leuk hoor. Goed, het volgende koor mag vast naar achteren lopen. Hè? Dat is mijn zoon. Dat is al bezig of al weg.